participar da construción dunha Europa que acabe sendo a Europa de todos, a Europa dos povos. Temos un sustrato cultural común, pero temos tamén unha diversidade que asenta sobre un sustrato de culturas e de povos diferenciados. En ALE estamos todas as organizacións que valoramos esa diversidade, esa riqueza constitutiva de Europa. Frente a esa Europa exclusivista e hexemonista dos estados dominantes, e frente a esa Europa plana, sin dimensión dos mercados. Vanzelf dat wij, ik spreek als voorzitter van de EVA, maar ik ben ook een Vlaming, ik ben lid van onze partij in Vlaanderen, de N-VA. Het spreekt vanzelf dat wij in 2014 het streven en hun referenda, onder andere in Schotland, voor onafhankelijkheid door de SNP of het referendum voor onafhankelijkheid door ons medelid Esquerra Republicana de Catalunya in Catalonië, dat de EVA dit volop 100% steunt. Dat geldt ook bijvoorbeeld voor de manifestatie voor zelfbeschikkingsrecht op 30 maart in Brussel. Dit zijn allemaal initiatieven die de EVA voluit, zonder enige reserve